Deze film, gemaakt door Stichting DSTT, gaat over de analyse van het hydraulische systeem van de DS. In dit schema zien we eigenlijk het meest uitgebreide hydraulische systeem van een DS. Laten we even concentreren eerst op het primaire circuit. Dit is het primaire circuit van het hydraulische systeem. En dan zien we dat er hier een hoge drukpomp is. Die zuigt olie op uit het reservoir, brengt dat op druk en pompt dat naar de HD-regelaar. En die HD-regelaar is een regelaar die zorgt dat de uitgaande druk altijd tussen bepaalde waardes in zit. En dat doet hij doordat daar een paar kleppen in zitten en een voorraadbol in zit. Die voorraadbol zegt eigenlijk al wat het is. Die zorgt dat als de pomp eventjes niet werkt, er toch nog steeds een voorraadje LHM onder druk is. Nou, hoe werkt nou die drukregelaar? Die drukregelaar die meet of er in die voorraadbol nog voldoende druk is. Als die druk te weinig wordt, dan wordt er een klep omgezet en dan wordt de olie die van de pomp komt, want die pomp staat altijd te draaien, wordt die olie gebruikt om die voorraadbol te vullen totdat hij voldoende druk heeft. Dat meet hij weer, dan zet hij weer de klep om en als dan die klep omgezet wordt, dan blijft de pomp pompen, maar wordt die olie niet meer gebruikt om de voorraadbol te vullen, maar gaat de olie gewoon via de retourslang, ook wel de treiterslang, terug naar het vat. Dus we hebben altijd, als de motor draait, een circulatie van olie en afhankelijk hoe hoog de druk in de voorraadbol is, wordt die circulatie gebruikt om de voorraadbol te vullen of gaat die circulatie gewoon terug. Nou, dat schakelen van die HD-regelaar, dat kan je heel goed horen. Je hoort een duidelijke tik als die de pomp eigenlijk gaat laten werken om de bol te vullen. En dan hoor je de pomp ook duidelijk werken. En daarna horen we ook een tik op het moment dat de druk hoog genoeg is en de circulatie weer gewoon naar het reservoir doorgaat. Die tikken, dat duurt een bepaalde tijd en daarmee kan je eigenlijk horen hoeveel olie er in het systeem gebruikt wordt. En ten onrechte wordt de periode tussen die tikken vaak de pompfrequentie genoemd. Maar die pomp staat dus altijd aan en het is eigenlijk de in- of uitschakelfrequentie van de regelaar die je meet. Vaak melden mensen dat de pompfrequentie van hun auto zo hoog is. Maar wat betekent dat nou? Nou, dat kan betekenen dat er iets mis is met je voorraadbol of je regelaar. Je kan je voorstellen, als in die voorraadbol heel weinig stikstofgas zit, dan kan die heel weinig bufferen en dan zal dus heel snel die regelaar moeten schakelen om de uitgaande druk constant te houden. Je kan je ook voorstellen dat die twee schakelpunten van die regelaar niet in orde zijn, dat die te dicht bij elkaar zitten en ook dan zal die heel snel gaan staan schakelen. Dus dan hoor je ook heel vaak die tik. Dat is dus ook wat we als eerste gaan testen in deze film. Wat is de staat van de voorraadbol en hoe functioneert de HD-regelaar? Als die nou goed zijn, dan kan nog steeds die zogenaamde pompfrequentie erg hoog zijn. En dan betekent het dat in het totale systeem van je hydraulische componenten er te veel interne lekkage is. Want stel, als er nou heel veel continu intern olie verbruikt wordt, dan gaat dus die olie hierdoor circuleren. En dan moet ook die regelaar voortdurend schakelen, omdat de druk te snel daalt. Nou, dat willen we natuurlijk weten. Zijn er componenten in het systeem die intern ernstige lekkage hebben?
Nou, berucht is het stuurhuis. Dat is eigenlijk bij een hoge interne lekkage je eerste verdachte. Maar in feite kunnen alle componenten interne lekkage vertonen. En dat gaan we allemaal testen in deze film. Hoe kan je nou die componenten allemaal testen? Nou, er is een methode door een component gewoon af te koppelen. En dan te kijken of die zogenaamde pompfrequentie daardoor lager wordt. Dan betekent dat die component een belangrijke bijdrage heeft aan die totale lekkage. Maar in de praktijk blijkt die methode toch wat onbetrouwbaar te zijn. Want door het afkoppelen, aankoppelen, brengen we altijd wat lucht in het systeem en daardoor kunnen er meetfouten ontstaan. Een mooiere methode om een component te testen is om te kijken hoeveel olie er retour uitkomt. Want elke component heeft een aanvoerende leiding en een afvoerende leiding. En als je bij een component de afvoerende leiding kan isoleren en kan kijken hoeveel olie daaruit komt, dan kan je heel goed kijken wat is de bijdrage van die component aan de totale interne lekkage. Even kijken of het scherm los zit. Nou, deze zit los, die zit los. De kabelbundel hier, inclusief massa, zit los. De motorkapvergrendeling zit los. Het boutje hier zit los en het boutje hieronder zit los. De kabelbundel hier zit los. En wat je dan nog wel eens vergeet, is de luchtslang hier. Die is er ook al afgeschoven. Dus het scherm zit inderdaad helemaal los en kan er nu af. We halen het wiel er ook eventjes af om makkelijker bij dit binnenschermpje te komen. Want hier achter dit binnenschermpje, daar zit eigenlijk heel veel hydrauliek. En dat wordt het centrale punt waar vandaan we alle metingen gaan doen. Nu we hier eenmaal zijn bij alle hydrauliekleidingen onder het schutbordje, gaan we één leiding loshalen. En dat is namelijk deze leiding hier die vastzit aan het verdeelblokje, oftewel de prioriteitsklep. En die leiding, dat is de leiding, als we die eventjes volgen zo, die komt van de drukregelaar af. Die leiding. En daarmee kunnen we zonder de voorraadbol eraf te halen toch de voorraadbol gaan testen. Want wat we gaan doen is dus deze leiding, de linkerbovenleiding, die gaan we loshalen en daar zet ik een manometer op. En dan gaan we de startmotor met de ontsteking los een paar keer tornen, zodat de hydrauliekpomp een heel klein beetje druk geeft. En dan gaat die voorraadbol zich langzaam vullen. Totdat en dan zien we dus dat stuk ook de manometer oplopen. Totdat de hydrauliekdruk gelijk is aan de gasdruk. En dan zal je zien dat er dan een soort plateau komt in het oplopen van de druk. En dan meet je in feite de initiaaldruk van de voorraadbol. En daarmee kan je dus hier meet je dan met de manometer die er hier aan zit de initiaaldruk van de voorraadbol. Die linkerbovenleiding hier aan dat verdeelblokje, die kunnen we hier mooi zien. Dat is deze linkerbovenleiding. En die gaan we aan de wartel dus straks losdraaien. En op die leiding met de wartel zetten we de manometer. Het is wel van belang om even te checken of dit werkelijk de goede leiding is. Dus de leiding die via een T-stukje of een kruisstukje van de hoge drukregelaar afkomt. Want er zijn ook modellen waar deze leiding juist onder er aangeschroefd zit.
Wat mooi is aan deze meting, waarbij we dus in feite deze leiding afkoppelen, is dat we nog meer kunnen meten. Door deze leiding van het verdeelblokje los te halen, sluiten we namelijk ook een heel groot deel van het hydraulische circuit af. We sluiten namelijk deze leiding af die naar de remaccu gaat, als je een model hebt die dat heeft, maar in ieder geval ook de remservo. En we sluiten de 2 leidingen die naar de voorste en de achterste hoogteregelaar gaan af. En dus ook in feite de leidingen die naar de veercilinders gaan, sluiten we af. Dat maakt dat als we nu de pompfrequentie, of de inslagfrequentie beter, gaan meten, dat we gaan meten met een heleboel componenten uitgesloten. En daarmee kunnen we eigenlijk kijken of er in die groep van componenten een belangrijke interne lekkage is. Voor de analyse van het hydraulische systeem is een manometer essentieel. Een manometer kan je eigenlijk voor vrij weinig geld kopen, maar je moet een manometer ombouwen zodat er een hydraulische leiding op aangesloten kan worden. Nou kan je natuurlijk met wat las- en soldeerwerk een koppelstukje maken wat je erop schroeft, maar niet iedereen heeft lasapparatuur bij de hand om zoiets te maken. En je kan zo'n manometer, ook de manometer zelf, heel makkelijk ombouwen, dat je eigenlijk hier een nippeltje in maakt. Nou, dat doen we als volgt. Er zit hier een heel klein demperschroefje in. Die halen we eruit. Dan zie je hier dat er zeg maar 2 puntjes zitten die net te kleine diameter hebben. En dat veil ik er gewoon strakjes af, zodat we vanaf hier, vanaf deze draad, een mooi plat vlakje hebben. En dan ga ik in feite het inwendige van zo'n nippel hier inboren. Als je naar een nippel zelf kijkt, dan zie je dat er een stukje van een leiding 4,5 mm de diepte insteekt en dat er dan een verbreding komt met M9 draad. Dus we moeten dat nabouwen en dan gaan we in deze nippel gewoon een vrij diep gat boren van 4,5 mm. Eigenlijk moet het 4,35 zijn, maar die kleine tolerantie maakt voor dit doel niet uit. En dan gaan we daarna wat ondieper boren, 8 mm, en dat M9 optappen. Nou, eens eventjes kijken hoe diep we eigenlijk die 4,5 mm moeten boren. Zo diep zit hij er vaak in. En dan komen we uit dat we iets van 22 mm de diepte in moeten boren. Dus dat gaan we eerst doen. Ik zaag nu die uitstekende stukjes eraf. Ik heb hem eventjes in de bankgroef gezet, maar wel met rubber beschermdingetjes, zodat ik mijn meter niet helemaal kapot maak bij het inklemmen. Het is op zich helemaal niet erg dat er metaalvijlsel in de meter komt, want daar heeft zo'n meter helemaal geen last van en dat blaas ik er gewoon strakjes uit. En dan ga ik dit gaatje tot vrij diep opboren naar 4,5 mm. Ik heb mijn manometer voorzichtig in een boorklem ingespannen, zodat ik mooi recht kan gaan boren. Ik heb mijn 4,5 mm boor eventjes met een plakbandje afgetekend voor hoe diep ik moet boren. En dan gaan we gewoon voorzichtig even boren. En dan moet ik nu 8 mm
wat ondieper gaan boren, moet ik eventjes bij het koppelstukje meten hoe diep dat moet worden. En dan kom ik uit op 8 mm. Op zich is het niet erg als ik dat wat ondieper doe. Dan gaat gewoon de nippel er wat minder diep in. En omdat ik bij die meter wat weinig vlees heb, kies ik ervoor om 6 mm diep te gaan boren met een 8 mm boor. En ik heb weer het plakbandje op iets van 6, 7 mm gezet. En nou met een M9 tap netjes recht. En dan heb ik een aansluiting voor een hydrauliekleiding gemaakt. Even het slijpsel eruit blazen. We gaan nu als beginmeting de inslagfrequentie meten. Dat doen we uiteraard met de auto op zijn wielen staand, in rijstand en het stuur in een neutraal stand, zodat er zo min mogelijk gebruikers actief zijn. Dan kunnen we nu mooi die inslagfrequentie meten. Dan moeten we even wachten. En het mooiste is om dat gewoon echt met een stopwatch te doen en niet alleen maar te tellen. Dat tellen is nooit zo heel nauwkeurig. We hebben nu de meting gedaan van de totale in- en uitslagcyclus en die is 11 seconden. Dat is best een korte periode, dus dat betekent dat er vrij veel interne lekkage is. Een beetje als ruwe maatstaf kan je zeggen, als dat langer dan 30 seconden is, dan heb je een zo goed als nieuw systeem. Ja, echte nieuwe systemen willen wel eens minuten hebben, maar boven de 30 seconden moet je gewoon heel erg tevreden mee zijn. Dan zo'n beetje tussen de 15 en de 30 seconden heb je een systeem waar duidelijk lekkage is, maar waar je eigenlijk nog wel goed mee door kan rijden. Maar als je zo onder die 15 en zeker onder de 10 gaat komen, dan is er echt een serieus probleem en is het belangrijk de analyse te doen. Wat betekent nou eigenlijk zo'n inslagfrequentie? Eventjes ervan uitgaande dat het primaire circuit in orde is. Eventjes wat getallen en waarden van het primaire circuit. De voorraadbol van het primaire circuit heeft een inhoud van 400 cc en idealiter heeft hij een initiaaldruk van 70 bar. Die initiaaldruk die zullen we dus ook meten zometeen. De drukregelaar heeft volgens het werkplaatshandboek een inslagdruk tussen de 130 en de 140 bar en een uitslagdruk tussen de 150 en de 170 bar. Ook die waardes gaan we meten. Maar je kan je voorstellen dat als de regelaar toevallig de inslaagdruk op 140 zit en de uitslag op 150, dan is die volgens de waarde nog binnen de toleranties, maar dan zit er maar 10 bar verschil tussen die waardes en dan zal die dus toch heel vaak in en uit gaan schakelen. Dus daarom vinden wij dat het verschil tussen de in- en uit minimaal 20 bar moet zijn en liefst nog 30 bar moet zijn. Dus we meten niet alleen die absolute waardes, maar ook het verschil tussen de waardes. Verder is het interessant om te weten dat in deze ideale situatie met deze waardes één slag, dus één keer in en uit, de voorraadbol 32 cc LAM
kan leveren. Nou, daarmee kan je dat wel doorrekenen. Dan betekent een inslagfrequentie van 30 seconden dat er in het totaal bij alle componenten ongeveer 64 cc hydrauliekolie per minuut lekt. En bij deze auto, waar het dus ongeveer 10 seconden is, betekent dat er iets van 190 cc per minuut LAM interne lekkage is. Dat zijn belangrijke getallen om te onthouden nu, want we gaan later in vervolgmetingen gaan we retourstromen van componenten meten en dan kan je dat relateren aan deze waardes om te zien of die component inderdaad een essentiële verbruiker is of dat je dat kan verwaarlozen. We gaan nu die drukleiding op het prioriteitsblokje loshalen, maar natuurlijk eerst eventjes met de ontlastschroef het systeem drukloos maken, want anders zouden we een LAM-overstroming kunnen krijgen. Ga ik nu dat bovenste leidingje hier loshalen. Ja, natuurlijk gebruik ik daar een mooi leidingwartelsleuteltje voor. In ieder geval de eerste paar slagen doe ik met het leidingwartelsleuteltje. Daarna ga ik over op het T-sleuteltje, want dat sleutelt gewoon wat sneller en hij zit nu toch niet meer vast. Omdat het systeem drukloos is, hoeven we nu dus niet bang te zijn dat er olie uitkomt. Of hooguit een paar druppeltjes. Dus het is misschien verstandig om zo er nog even een bakje onder te zetten. Zo, die zit los. Ik kom even een beetje naar me toe werken. Want ik ga hier nu mijn manometer op aansluiten. Manometer met, zoals we eerder hebben laten zien, zo'n aangepaste gaatje waar een leiding ingeschroefd kan worden. En natuurlijk niet vergeten daar ook een leidingrubbertje in te doen. En die kan ik nu op deze losse leiding doen. Die zit gemonteerd en nu kunnen we de eerste teststap gaan doen. Namelijk, we zetten de ontlastschroef weer dicht en gaan de startmotor een paar keer tornen met de ontsteking los, zodat de motor niet aanslaat. En dan zal je zien dat hij snel oploopt, de druk, totdat de initiaaldruk van de voorraadbol en de hydrauliekdruk hetzelfde is. En dan gaat hij daarna heel langzaam oplopen. En dan weten we dat dat kantelpunt in de grafiek, dat is de initiaaldruk van je bol. Wat wel een verrassing kan zijn, is soms maak je mee dat dat knikpunt in je grafiek er eigenlijk helemaal niet is. Dat hij gewoon de hele tijd vrij snel blijft oplopen en dat je dat punt niet kan vinden. Dat betekent dat dan je voorraadbol gewoon leeg is. Zodat dat stukje dat hij snel gaat en daarna langzaam gaat, dat punt van langzaam gaan niet komt, omdat er geen gas in het systeem zit. Dan ga ik de ontstekingsdraad, de min-ontstekingsdraad even losgooien. Ik volg even de kabelbundel die hier prachtig in een hoesje weggewerkt is. En dan moeten we de zwarte hebben. Die trekken we los van de ontsteking. Dan kan de motor niet meer aanslaan. En dan kunnen we nu de motor gewoon eventjes laten tornen. Een paar slagen. En dan kijken wat hij doet. Dus laat hem maar even draaien.
Stop! We zagen dat hij snel opliep naar, ongeveer 70 en daarna langzaam ging. En dat kantelpunt van 70, dat is dus de initiaaldruk van deze hoofdbol. Dus hier zit een hele goede hoofdbol in. Wat op zich ook nog wel grappig is, wat we nu zien, is dat hij daarna vrij snel terugliep. Dat komt omdat er nog verbruikers aangesloten zijn. En we zien dus dat er, maar dat gaan we straks nog beter zien, dat er duidelijk interne lekkage is van de gebruikers die nog aangesloten zijn, waardoor de druk zo snel terugliep. Nu gaan we meting 2 doen. Dat is namelijk weer met diezelfde manometer de in- en uitslagdruk van de drukregelaar meten. Daarvoor moet de motor wel kunnen lopen. Dus ik zet de bobine of de ontstekingsdraad weer terug op de bobine. Dan gaan we zo meteen de motor starten. En dan gaan we volgen wat de manometer doet. Tussen welk stuk hij gaat pendelen. Als er nou helemaal geen interne lekkage is in het stuk wat nu nog aangesloten is, dan zal je zien dat die manometer niet gaat pendelen, maar dat hij gewoon oploopt tot een bepaalde druk en daar blijft staan. In dat geval moeten we de ontlastschroef een fractie losdraaien, misschien maar een 16e slag. Dat moet je even op gevoel doen, een heel klein beetje, dat de meter gaat pendelen. Maar dat zullen we nu gaan zien of we die schroef los moeten draaien. We zagen nu dat die meter mooi tussen 145 en 180 aan het pendelen was. Dat is gewoon een mooi bereik. We willen in ieder geval dat die slag die die maakt het liefst rond de 25 of hoger zit. In ieder geval niet lager dan 20 is die slag. Want dan is er iets mis met je drukregelaar. En je kan je voorstellen dat als dat trajectje waarover die pendelt heel kort wordt, dan heb je eigenlijk maar heel weinig bufferwerking van je primaire circuit. En dan gaat de pompfrequentie ook heel erg omhoog. Met deze twee metingen hebben we twee dingen gemeten. We hebben in de eerste meting de initiaaldruk van de voorraadbol gemeten, die 70 bar blijkt te zijn. Dat is perfecte waarde. We hebben in de tweede meting met draaiende motor hebben we gekeken tussen welke waardes de drukregelaar in en uit komt. En ook dat was een mooi groot traject waartussen die pendelde. Dus we weten nu dat het primaire circuit, met name dus pomp en voorraadbol en drukregelaar, goed functioneren. Een vervolgmeting die we nu kunnen doen, nu we nog steeds deze leiding hier los hebben, en dus nog steeds een groot deel van het circuit afgesloten is, kunnen we kijken wat is nu de pompfrequentie. Is die veel anders dan die was voordat we dat stuk afsloten? En dat geeft een indruk over het functioneren qua interne lekkage van dit stuk. We zagen er net al stiekem natuurlijk dat bij het meten van de initiaaldruk de druk al terugliep. Dus het betekent in ieder geval dat we al weten dat er een beetje of misschien meer interne lekkage zit in de componenten die nog wel aangesloten zijn. En welke componenten zijn nu nog wel aangesloten? Het stuurhuis. En omdat dit een hydrauliekauto is, zit er ook nog aangesloten het hele blok hydrauliek en de centrifugaalregelaar. Dus
Als we nu de pompfrequentie gaan meten, kunnen we zien of er in deze 3 componenten tezamen nog flinke interne lekkage is. We hebben nu de meting gedaan en de pompfrequentie is nu niet veranderd. Dat betekent dus dat de interne lekkage niet zit in die losgekoppelde onderdelen, maar zit in de delen die wel nog aangesloten waren. Dus in 1 van 3 of in alle 3 zit de interne lekkage. En dat gaan we differentiëren door in eerste instantie met het knopje wat onder het stuurhuis zit, het blok hydrauliek af te sluiten, maar blijven de centrifugaalregelaar en het stuurhuis aangesloten. En dan gaan we kijken wat dan de pompfrequentie is. We hebben nu opnieuw de inslagfrequentie gemeten nadat nu ook het blok hydrauliek afgesloten is. En het effect was dat nu de pompfrequentie 1 seconde langer was geworden. Dat is een niet essentieel verschil. Geeft aan dat er een heel klein beetje interne lekkage in het blok hydrauliek was, maar dat de hoofdinterne lekkage zit in of het stuurhuis of de centrifugaalregelaar of in allebei. Dus dat gaan we nu testen. En dat gaan we testen door van die 2 componenten afzonderlijk van elkaar de retourstroom te meten. We gaan nu de retour en de lek van de centrifugaalregelaar testen. Dit is de centrifugaalregelaar en dan zit hier een rubberslang eraan, een retourslang en hier zit de lekleiding. Die lopen allebei naar het vat toe en deze 2 slangen gaat het om. Dus we kunnen ze hier loshalen en kijken hoeveel flow er doorheen gaat. Maar omdat bij deze auto dit nog zo mooi met de originele klemmetjes vast zit, kiezen we er nu voor om ze gewoon hier eventjes los te halen en daar een slangetje op te zetten. We hebben nu 2 slangen aangesloten. Deze slang is de retourslang. En even kijken, en hier heb ik een losse voor de lekleiding. En gaan we gewoon eens kijken als we de motor starten of daar wat uitkomt. Dus we starten de motor eventjes. Bakje eronder. En we zien dat hier toch best wel een aardige retour uitkomt. Ben ik even benieuwd wat er uit de lek komt. De lek komt niks uit, maar deze retour is wel flink. En ik ga nu gewoon eens even meten hoeveel dat is per tijdseenheid. Ja. Maar dit is best wel een essentiële flow die daaruit komt. We hebben nu 20 seconden gemeten omdat het zo'n grote flow is. En in die 20 seconden is er al ongeveer 60 cc LAM doorheen gekomen. Dus dat betekent dat hij ongeveer 180 cc LAM per minuut als retour geeft, deze centrifugaalregelaar. Ja, dat is eigenlijk volgens het tabelletje wat ik eerder liet zien vergelijkbaar met een pompfrequentie van 10 seconden. Dus eigenlijk is het zo dat deze flow zo'n beetje helemaal verklarend is voor deze hoge pompfrequentie. Stel nou dat die centrifugaalregelaar niet zo'n grote flow had gehad, dan was er nog een grote kans geweest dat het stuurhuis de probleemgever was. Dus die willen we ook de retourflow van bepalen. Nou, we hebben hier het stuurhuis en hier wijs ik aan het aansluitblokje waar de hoge drukleiding en de
retourleiding van het stuurhuis komt. En dan moeten we daarvan de retourleiding zien af te tappen. Nou, als we dan eventjes kijken hoe dat zit, want het is een beetje moeilijk te filmen, hebben we hier dat blokje en dat zit er zo in. Dan is dit de hoge drukleiding, daar doen we niks mee, maar hier zit de retourleiding. En als we nou deze aansluiting van metaal naar koper hier loskoppelen, dan kunnen we vanuit dit metalen deel de retour van het stuurhuis meten. Moeten we wel even opletten, want hier staat ook druk op van de zogenaamde treiterslang. Dus als we dan de motor laten draaien, zou hier een grote stroom uitkomen. Dus dit slangetje moeten we dan met een boutje of zoiets even afdoppen nadat hij eraf is gehaald. En dan kunnen we aan dit metalen buisje een stukje slang hangen en daarvan de retour meten. Nou lijkt het vrij ingewikkeld omdat het daar in de diepte zit, maar je kan bij dit punt ik vrij goed bijkomen. Daar kan ik namelijk bijkomen gewoon zo met mijn hand. En dan zie je natuurlijk niet wat ik doe, maar als je dan hier door dat ovale gat kijkt, zie je, is hier bij mijn duim is de aansluiting. Nou, als ik die losmaak, dan kan ik die rubberslang naar beneden trekken en naar boven een extra slangetje erop zetten. En later de boel weer vastmaken is ook heel makkelijk, want door dat ovale gat kan ik heen met een schroevendraaier om een nieuw slangklemmetje te plaatsen. We hebben het slangetje aangesloten nu op de retour van het stuurhuis en dan gaan we nu met draaiende motor kijken wat voor retour daaruit komt. Belangrijk bij deze meting is wel dat het stuur in de rechte uitstand staat, maar ook dat het stuur, dat je even een beetje wiebelt met het stuur, zodat hij echt mooi neutraal staat. En nou zijn we erg benieuwd wat hieruit komt. Op zich wel interessant. Als we nou even een klein beetje sturen, dan zal je zien dat er dan een grote flow uitkomt. Kijk, zie je, dat is het effect van sturen. En als we hem dan weer in het midden zetten, moeten we kijken. Nou, we zien dat dit stuurhuis dus ook wel iets interne lekkage heeft. Druppelsgewijs, maar druppeltjes, dat is bijna geen volume, dus dit is echt verwaarloosbaar. Maar stel dat hier dan straaltje uit was gekomen, hadden we weer met het bakje kunnen meten hoeveel dat dan is. Nu we hier toch zijn, gaan we ook de remaccu testen. Die zit natuurlijk niet bij alle modellen erop, maar als die erop zit, heeft namelijk de remaccu ook nog een bufferwerking voor je pompfrequentie. Want de remaccu is ook gewoon een drukreservoir en alle lekkage die in het systeem na de remaccu zit, en dat is in feite je remservo, wordt gebufferd door die remaccu. Dus ook een platte remaccu heeft invloed op je pompfrequentie. Daarnaast zit een remaccu er niet voor niks op, want een remaccu maakt dat als je systeemdruk weg is, er daar nog wat druk in zit en je gewoon nog kan remmen een aantal keren. Het testen van die remaccu doen we door de aanvoerleiding, de drukaanvoerleiding los te halen en met een los pompje op te gaan pompen en kijken weer waar die initiaal druk is. Als voorbereiding moeten we daarom even het systeem drukloos maken met de hoofdschroef los te halen. En we moeten een paar keer remmen, een stuk of 10 keer remmen, zodat de remaccu inderdaad ook leeg is. Nu gaan we de remaccu testen. Daarvoor gebruik ik een bollentester. Alleen daar heb ik even in plaats van een bol heb ik een adaptertje erop gezet waar een stukje leiding aan kan. En met die leiding ga ik dan de remaccu vullen. Eigenlijk op dezelfde manier als je bollen test. Gewoon pompen.
En dan gaat eerst de druk snel oplopen en daarna langzaam oplopen. En dat punt is de initiaaldruk van je remaccu. Dus daar gaat hij. En dan zie je nu, blijft hij zo'n beetje stilstaan. Dus deze remaccu heeft een initiaaldruk van 55 bar. Dat is een klein beetje aan de lage kant, maar is een hele mooie druk. We hebben nu alles weer netjes teruggezet. De leiding waar de manometer op zat is weer teruggezet. We hebben de retouren van het stuurhuis weer netjes vastgemaakt. En eigenlijk is nu voor deze auto de analyse klaar. Maar stel nou dat we in het eerste stuk geconcludeerd hadden dat er wel een probleem zat in de hoogteregeling of in de remmen, dan zouden we dat nog verder moeten analyseren. Waar zit dat in? En dat was geweest als bij het afkoppelen van die leiding de pompfrequentie ineens wel veel trager was geworden. In dat geval waren er eigenlijk meerdere componenten die de boosdoener konden zijn. Het zou de voorste of de achterste hoogteregelaar kunnen zijn. Het zou de remservo kunnen zijn. Of het zou de veercilinders kunnen zijn. Nou, de eerste stap, want dat komt ook het meeste voor, is testen van de hoogteregelaars. En dat doen we weer door gewoon de retouren te gaan meten. Hier zit de voorste hoogteregelaar. Dit is de lekleiding, die kunnen we losmaken, kijken wat daaruit komt, maar er komt meestal niet zo gek veel uit. Maar dit, de achterste wortel dus, is de retourleiding. Die kunnen we loshalen, daar een stukje leiding opzetten en dan weer gaan kijken wat komt daar voor retour uit. De achterste hoogteregelaar kunnen we op dezelfde manier ook hier testen. Deze retourleiding volgen, dan is dit de retourleiding van de achterste hoogteregelaar. En die kan ik hier, bij dit blokje, kan ik die onderbreken. Dus die kan ik dan weer daar ook loshalen, slangetje erop, in rijhoogte kijken wat daar voor retour uitkomt. Zelfs kan ik de lekleiding van achter, die zit hier van de voorste lekleiding. Dit is de lekleiding van de achterste hoogteregelaar. Ook die moeten we even volgen, maar ook die kunnen we onderbreken en kijken wat daaruit komt. Dus om de achterste hoogteregelaar te testen, hoeven we achter helemaal niets te demonteren. En dat is maar gelukkig ook, want zo mooi als die leidingen hier zijn en redelijk roestvrij, en ook bij een andere auto die wat minder roestvrij is, zal je zien dat deze leidingen altijd goed los te halen zijn. Maar bij achter is het bijna altijd gecorrodeerd. En als je daar leidingen gaat loshalen, maak je een grote kans dat er eentje breekt. Je ziet dat bij niet alle auto's de leidingen onder dat schortje zo heel erg mooi schoon zijn als bij de auto van de film. Maar ook bij deze auto kan je eigenlijk zien dat de leidingen toch nergens ernstig geroest zijn. En je zal dus ook hier nergens een probleem krijgen om een leiding even los te schroeven en weer vast te zetten. Voordat je nou aan die leidingen gaat schroeven, moet je zorgen dat het allemaal een beetje schoon wordt. Want anders loop je risico dat je vuil in het hydraulische systeem inbrengt. Dus daarom spuit ik het allemaal even netjes schoon met remreiniger. Zodat er straks geen viezigheid in het systeem komt. En dan kan ik nu met een leidingwartelsleuteltje deze leiding gaan losdraaien. Deze leiding, die ik dus hier vandaan los heb gehaald, af te doppen, heb ik gewoon uit mijn sloopbakken een T-stukje, of je kan ook een rechtstukje genomen, 2
oude leidingen dichtgesoldeerd en erin gedraaid. En dan hebben we dus eigenlijk gewoon een dopje. Wat we nu zien is dat ik de retourleiding van de achterste hoogteregelaar losgekoppeld heb van dit blokje en daar een slang aan gekoppeld heb. En ik heb hier dit blokje, het dan loze gat, even een klein dopje in gedraaid. Dus deze zwarte slang geeft nu de retour van de achterste hoogteregelaar. Hier heb ik de voorste hoogteregelaar, heb ik op de retour een extra leiding gezet. En de oorspronkelijke leiding die op de retour van de hoogteregelaar zat, heb ik een dopje op gedaan. Dus deze extra leiding geeft nu de retour van de voorste hoogteregelaar aan. Hier zie je de twee leidingen, de twee retouren nu van de voorste, dat is deze, en van de achterste, dat is deze hoogteregelaar. We hebben draaiende motor, we hebben de auto in rijstand staan en nou wil je weten hoeveel retour komt eruit. En wat je ziet is dat eigenlijk bij allebei er zo nu en dan een druppeltje uitkomt, dus dat er eigenlijk geen noemenswaardige interne lekkage is. Ook de prioriteitsklep kan in principe interne lekkage hebben. Dat kan je heel makkelijk bekijken door de lekleiding, deze lekleiding los te trekken bij draaiende motor enzovoort en kijken of daar veel uitkomt. En daar horen ook maar zo nu en dan wat druppeltjes uit te komen. We gaan nu dus verder met de analyse van het deel wat we tijdens het aansluiten van de manometer afgekoppeld hadden. En we hebben nu gekeken wat de hoogteregelaars doen. Stel nou dat die hoogteregelaars ook in orde waren, dan hou je over dat er een probleem kan zijn met de veercilinders. Dat gebeurt niet vaak bij de LAM-auto's. Bij LAS-auto's kunnen veercilinders flink lekken, maar LAM-auto's niet. Die veercilinders kan je één voor één testen door de lekleiding los te trekken van de lekzak en kijken wat daaruit komt. Weer met draaiende motor in de auto in rijstand. Nou, voor moet je wat demonteren voor die lekleidingen. Achter kan je natuurlijk zo bij de lekzakken die leiding er eventjes afhalen. Als dat allemaal in orde is en het was wel zo dat die pompfrequentie aanzienlijk werd beïnvloed door het afkoppelen van het achtersysteem, dan blijft eigenlijk de remservo over als probleem. Een remservo zelf is zonder te demonteren heel moeilijk te testen, dus dat is eigenlijk meer een diagnose bij uitsluiting. Bij de analyse voor deze auto bleek dat de centrifugaalregelaar eigenlijk de belangrijkste interne lekkage had. Die hebben we nu vervangen door een goede gebruikte en nu gaan we eens kijken wat het effect daarvan is geweest. Deze film, gemaakt door Stichting DSTT, ging over de analyse van het hydraulische systeem. Dank voor het kijken. Hebben wij u geholpen? U helpt DSTT met een kleine donatie.